Hallo kijkers van Shine Sprites, welkom bij een gloednieuwe aflevering van Eredivisie Voorspellen. In deze aflevering gaan we natuurlijk kijken welke wedstrijden we gaan voorspellen voor de EK kwalificatie. Nou, ik kom goed uit mijn woorden. Komt omdat ik dit ver van tevoren doe, zoals jullie weten, want ik ben op dit moment op vakantie, dus ook geen uitslagen van vorige week. Maar in ieder geval gaan we de Europese kwalificatie gaan we voorspellen. En natuurlijk speelronde 27 van de Eredivisie. Nederland moet eerst uit tegen Frankrijk. Meteen een moeilijke. En daarna thuis tegen Gibraltar, waar we misschien de schade weer een beetje kunnen beperken. Voor de Eredivisie hebben we speelronde 27. AZ moet thuis tegen Heerenveen. Excelsior ontvangt FC Twente. Cambuur moet tegen FC Emmen. NEC in Nijmegen tegen PSV. RKC tegen Vitesse. Go Ahead Eagles moet thuis tegen Ajax. FC Utrecht ontvangt Volendam. Sparta in de Rotterdamse derby tegen Feyenoord. En Fortuna Sittard moet tegen FC Groningen. Vanaf de volgende aflevering ben ik er weer gewoon live bij. En dat betekent dus ook dat alle wedstrijden die allemaal gespeeld zijn, die ik nog niet heb kunnen behandelen, allemaal behandeld worden. En natuurlijk een volledige tussenstand weer krijgen met alle weekwinnaars van alle weekwinnaars die ik op dit moment nog niet heb kunnen benoemen van de keren dat ik op vakantie was. Ik zie jullie graag volgende week bij weer een volledige en waarschijnlijk wat langere aflevering. Adios, amigos.